Goedenavond, een overzicht van het Zeeuwse nieuws. Het is zondag 13 april. Bij een steekincident in Middelburg zijn 2 vrouwen gewond geraakt. Het gebeurde gisteravond iets na 8 uur in de Weidouwstraat. De politie heeft een 40-jarige man aangehouden. Omdat hij mogelijk een mes had, werd de man bij de aanhouding door de politie onder schot gehouden. Hij wordt verdacht van poging tot doodslag. Een van de slachtoffers is naar het ziekenhuis gebracht. 3, 2, 1 en we zijn vertrokken! Ruim 1800 wandelaars zijn vanmorgen om 7 uur vertrokken voor de Marathon Zeeuws-Vlaanderen. Dat gebeurde op de markt in Terneuzen. De route van ruim 42 kilometer brengt ze naar Hulst, waar de finish is. Voor sommige mensen een extra motivatie om door te lopen. Nou ja, ik mag dat misschien niet zeggen, maar we lopen de goede kant op. Richting Hulst, dat geeft toch meer motivatie? Ja, je loopt naar eigen huis, hè. Dus ik bedoel, meer bekenden dan vorig jaar denk ik dat we onderweg gaan zien. Dus dat gaat helemaal in orde komen. Welkom in Heikant tijdens de Wandelmarathon 2025. De laatste 15 kilometer zijn ingegaan. En voor de liefhebbers is er nog een lekker ijsje voor onderweg. Gezamenlijk onderweg met z'n allen. Het is gewoon geweldig, gezellig onderweg. De hele dag buiten zijn, toch ook wel de prestatie. En je hoeft 1 dag alleen je voeten te verzetten en verder niet. Ja, het is best wel zwaar en warm, maar ik ga niet opgeven. Van harte welkom terug in Hulst. Vanochtend heel vroeg vertrokken, wellicht met een... Genoeg geweest, ja. Halverwege dacht ik wel van, nou, we moeten nu nog de helft. En dan de laatste 10 kilometer, dan denk je, oh, we zijn er bijna. En mijn app ging sneller als dat bordjes gingen, dus ik denk, ja, jammer. Maar ja, nee, fijn. Goed gedaan hoor, dames. Gefeliciteerd met jullie prestatie. Bij gemeente Capelle gaat rolstoelbasketballer Juri van Lieren aan de slag als inclusieambassadeur. Een functie waarin hij zich inzet voor minderheden in de samenleving. Juri legt de focus specifiek op mensen in een rolstoel. Want ja, dat ben ik natuurlijk zelf ook, dus ik kan daar makkelijk aan terugkoppelen. Ja, dus dat is een beetje de groep die ik wil benaderen, zeg maar. Juri heeft grootse plannen, waarvan één het bos in Capelle rolstoel toegankelijker maken. Kijk, of ik kan terug nu, hè? Ja, goed, of ik kan er omheen. En nu ben ik een redelijk actieve rolstoeler. Dus mij lukt dit wel, maar ik denk niet dat je dit een oudere vrouw ziet gaan doen. En daar blijft het niet bij. Nou, er zijn natuurlijk meerdere dingen. Grote drempels, stoepen die niet gelijk lopen, klinkers die moeilijk zijn. Het is wel grappig, want als je het gemeentehuis hebt, heb je een hele mooie oprit naar het gemeentehuis. Maar op het moment dat de oprit stopt, kom je gewoon op een stoep met putten en moet je in één keer scherp afdraaien. Dus we willen kijken of we dat dan ook helemaal rolstoelvriendelijk kunnen maken op veel plekken, zeg maar. Juri heeft ook nog een collega-ambassadeur. Diegene zal zich vooral bezighouden met de LHBTI-gemeenschap. Creatieve jongeren uit Zeeland konden vandaag hun kunsten laten zien tijdens de Zeeuwse finale van Kunstbende. Dat is een jaarlijkse wedstrijd voor creatief jong talent. Voor mijn gevoel ging het eigenlijk wel heel erg goed. Ik was wel heel erg buiten adem natuurlijk, want ik had echt best wel een hele lange dans. En ik probeer ook wel echt dan alles te geven. Maar ik heb wel geprobeerd vooral ook heel veel emotie erin te stoppen en echt gewoon het verhaal te laten zien. Want ik denk dat de jury dat ook wel gewoon heel fijn vindt om te zien dat je er echt over na hebt gedacht. Voor Vee was het de eerste keer, maar anderen hebben al eerder meegedaan en leren er elke keer van. Het leert je ook om gewoon minder spanning te hebben en dat het eigenlijk gewoon goed komt. En dat zoveel mensen naar je kijken is natuurlijk altijd wel spannend. Maar het gaat wel beter om met als je bijvoorbeeld angst hebt om op het podium te staan. Het helpt wel. De winnaars van de Zeeuwse finale mogen naar de landelijke finale eind juni in Amsterdam. Ja, natuurlijk hoop ik dat. Zeker. Maar ik gun dat anderen natuurlijk ook. En ik denk dat bijvoorbeeld sowieso als je mee hebt gedaan aan Kunstbende, dat het je ook wel gewoon kansen kan bieden om bijvoorbeeld op plekken in Zeeland op te treden. Dus dat vind ik sowieso heel erg leuk dat Kunstbende dat doet. Voor het eerst sinds 2 weken viel er weer wat regen met zo'n 1 tot 3 mm aan neerslag. Het weerpatroon is ook veranderd. Er is nu een zuidwestenwind en buienzonnes blijven de komende week van het westen uit af en toe bij ons komen. En met temperaturen van 13 tot 16 graden was het veel koeler dan die 21 tot 25 graden van gisteren.
In eerste volgende zone met wat buien komt vannacht van zee. Op de meeste plaatsen valt wel wat, maar niet veel. Minima 8 à 9 graden. Morgen is dat voorbij en het lijkt een droge dag te gaan worden met 's ochtends vroeg enkele mistbanken, maar verder zonnige perioden en wat wolkenvelden. Maximum temperaturen morgenmiddag van 14 graden aan zee tot 17 graden lokaal landinwaarts en een zwakke zuidelijke wind, maar aan de kust 's middags wat zeewind. Dinsdag wordt een buiige dag, vooral in de middag en avond. Overal is dan 5 mm aan neerslag te verwachten en dat is goed tegen de droogte. Daarna is het licht wisselvallig met soms een bui en dan weer opklaringen. En met het weer zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu. Een hele fijne avond.